Deel 1 van mijn maart shoplog. Maart, wat gaat de tijd alweer snel. Als eerste Brickheads. Dit is Black Widow. Deze was in de aanbieding bij de Intertoys. Normaal waren ze €10. Nu was die voor €5. Ja, ik heb die nou van Belle en het Beest heb ik en deze. En ik vind ze erg leuk. Het is ook leuk om ze in elkaar te zetten. Erg makkelijk. Maar heel leuk. Je bent zo wel een avondje bezig. Deze had ik vorige maand al gekocht. Maar was ik vergeten in mijn vorige shoplogje te doen. Een eenvoudige boeken leggen met een clip aan met de thee van ja, Tamara. Dit zijn pins. Ik zag ze bij de HEMA. En volgens mij waren ze in de aanbieding. Volgens mij waren ze nou nog iets van €2. Voor 3 pins. Ik heb nog een pin. Van de HEMA. Never Sleeping, Always Dreaming. Ik vond die wel leuk passen bij de pin die laatst bij de Celebrate Books box zat. En 2 magneetjes. Van HEMA, deze waren ook in de sale. Volgens mij waren ze 50 cent of €1 per stuk. Een cactus en een fotocamera. Ik heb een kastje. En daar heb ik op de zijkant allemaal magneten. En ik vond die wel erg leuk. Een lipgloss in de vorm van een Chupa Chups lolly. In de smaak framboos. En dan een aantal stickers. Voor mijn bullet journal. Ik ga in de zomer ga ik naar Londen toe. En dan wil ik een bullet journal doen voor mijn reis. En ik was op zoek naar allerlei leuke stickers. En dit zijn van die rub-ons. 4 verschillende velletjes. Deze ook. Ook weer 4 verschillende. Die komen bij de Vibra vandaan, net als deze. Vond dat wel leuk voor met de dagen. En deze, ook weer allemaal verschillende. En deze komen bij de HEMA vandaan. Het zijn twee dezelfde. Maar vond wel leuk die hartjes. Ook kocht ik bij de Xenos dit notitieboekje. Ik heb er ook nog niet genoeg. Maar ik vond deze wel heel leuk van Harry Potter. En de binnenkant staat dan reclame van de Weasley Twins. En bij Xenos ook een fotolijstje gehaald. Ik wil hier mijn diamond paintings in gaan doen. Ik heb er al 1 klein al ingelijst. En ik wilde hier eigenlijk nog 2 van doen. Dus ik kwam een lijstje tekort. En bij de Vibra zag ik deze liggen. Die heb ze alle in allebei de varianten. Die andere had ik al. En die was nu €2,99 in plaats van €6 of €7. €7,95. Dus ja, dat is een stuk goedkoper. En het is dat kleur op nummer. En als laatste zag ik deze bij de Kruidvats. Voor €3,99. Hij is van Zootropolis. En dit is Elfinic. Ik vind hem erg schattig. En natuurlijk maakt dat weer gigantisch veel lawaai. Dus ik zal proberen om het zo stil mogelijk te doen. En dit is hem dan. Dit is wel een schatje. Spoiler.
Ook al is het karakter in de film niet zo'n schatje. Ja, en dat was deel 1 van mijn shoplogje. En van de maand maart.